Thank you.
Zo, goedemorgen. Zaandam, Zaandijk. Ja, de Zaan tegenwoordig, ja. Ja, ik vraag me dan af, als we ooit nog eens in Amsterdam samen gaan, Amsterdam-Noord en Watergasmeer, hoe gaan we dat dan noemen? De Zaan. Ja, de Amstel, het ei. Mijn voorkeur zou zijn om het Mokum te noemen. Ja. En goedemorgen ook alle mensen daar achter de camera. Vroeger zeiden we dan waar ter wereld u zich ook bevindt. Hè? Ter land, ter zee en in de lucht. Nou, waarschijnlijk gewoon aan een keukentafel of een werktafel. Ik gun u allemaal een goed moment, een goed uurtje. In dit zo liefderijk huis. Neemt u plaats. Mijn naam is Rob Groen. Ik kom uit Amsterdam, Amsterdam-Noord. En ik ben hier samen met zuster Jannie Landheer, die u misschien niet onbekend is. Ja. We hebben een hele poëtische weekbrief. Ik weet niet of u hem al gelezen heeft. Ik vind hem heel bijzonder. Geschreven door Edwin de Wit en Maaike Liebrechts uit Eindhoven, Edwin uit Apeldoorn. Wat niet is, kan nog dromen. Kan nog komen. Ik denk dat hij als ondertitel zou hebben iets als geloof je nog in de toekomst? Geloof je nog in een betere wereld? En wat heb je nodig om voor de toekomst in actie te komen? Op ditzelfde moment dat wij hier nu beginnen, begint ook op een ander YouTube-kanaal hun overdenking, waarin zij zelf vertellen wat zij met hun weekbrief willen zeggen. Ik heb hem bekeken, het is 20 minuten. Ik vind hem prachtig. Echt kijken hoor, als je vanmiddag kan of in de loop van de week. En ik hoop ook dat wat we hier meemaken, wat we hier doen in de ontmoeting en wat daar naar u toe komt, dat het elkaar ook echt ondersteunt en aanvult. Ja. Ik wou beginnen met een filmpje, een kort filmpje. Jannie vond dat, waarin kinderen vertellen over dromen. En soms dan heb je wel eens dat je zo'n filmpje ziet en dat je dan denkt, dit is het. Dit is de hele dienst eigenlijk. Ja, mocht u weinig tijd hebben, maar 5 minuten. Kijk dan in ieder geval naar dit filmpje en dan heb je volgens mij de boodschap wel te pakken. Zou hem kunnen laten zien. Ik wil heel graag net zoals Kiki Bertens worden, want die is heel goed in tennissen. Hij lijkt het leuk om raketschoenen te hebben, omdat je dan over de files heen kan vliegen. Mijn droom is dat ik later een uitvinder word, een auto-uitvinder. En dan ga ik een auto ontwerpen, die lijkt heel veel op een Tesla. En die moet dan allemaal coole snufjes hebben. Misschien kan die wel vliegen, over water heen rijden. Ik wil later een beroemde eenhoornrijster worden, omdat ik kan vliegen. Ik zou Max Verstappen willen worden. Dan kun je heel hard rijden en dan kan je bekertjes winnen en je kan ook geld verdienen. Een uur om mijn hoofd draaien. Ik wil later ook op de Olympische Spelen. Ik wens dat ik een prinses word met heel veel ijsjes. Eigenlijk is mijn leukste droom dat mama en ik samen gaan picknicken. Mama heeft soms dromen met marketing en dat soort dingen. En dat noemt ze dan een nachtmerrie. Een vliegende dokter. Dat kan nooit. Ja, maar dat kan. Ik zou wel onder water kunnen ademen en dan onder water een huis bouwen. Het is goed als de mensen dromen en dan zijn ze blij. Het is goed dat mensen dromen, want dan krijg je fantasie. Je moet gewoon blijven dromen, omdat het kan allemaal gebeuren. Je denkt dat het niet kan, maar als je gewoon, ik wil heel graag laten uitvinden worden. Ik ga mijn best doen om dat te laten gebeuren. Mooi hè? Ja. Kinderen kunnen het vaak zo precies zeggen. Zo precies zeggen. Ik heb een tijdje mogen lesgeven, filosoferen met kinderen, samen met
Marlies Nadort, die kennen jullie wel, denk ik. En dan ben je soms helemaal perplex hoe prachtig een kind iets onder woorden kan brengen wat geen politicus of wetenschapper of voorganger kan. Ja, papa, maar de keizer heeft helemaal geen kleren aan, bijvoorbeeld. Of hier, wat heb je nou aan dromen? Wat heb je nou aan dromen? En de een zegt, daar word je blij van. En de ander zegt, het prikkelt je fantasie. En de derde zegt, het zet je in beweging. Want waarom zou je niet waar kunnen maken wat je droomt? En dat is volgens mij precies waar het om gaat, toch? En dan dromen niet in de zin van wat je 's nachts gebeurt. Hè? Dat is een heel ander verhaal natuurlijk. Als je aan het verwerken bent, al je behoeftes en verlangens en angsten die je zo door de dag meemaakt. Nee, dat dromen wat overdag gebeurt. Wat je niet tegen kan houden. Wat ineens bij je opkomt als je in de trein zit en naar buiten staart. Ja, als je langs de zee wandelt en naar de golven kijkt. Als je in het gras ligt, zoals die afbeelding van daarnet, van die meisjes. Als je je te pletter verveelt ergens, hè, dan komt het op. Dromen, ja. Of wat je in de weekbrief, zo begint de weekbrief, als je plotseling een kind in je handen gelegd wordt. Een net geboren kind. Je eigen kind of een klein kind of het kind van een ander, dat doet er eigenlijk niet zo toe. Maar meteen gebeurt er wat. Stroomt je hart vol, toch? Stromen je ogen vol. Stroomt je hoofd vol met vragen. Wat zou dit voor een mens zijn? Ja, wat voor mogelijkheden heeft dit kind? Wat is het lot dat dit kind wacht? Wat is de toekomst dat dit kind wacht? En zou ik wat van die toekomst kunnen geven, kunnen maken voor dat kind, hè? Ja, dat zou je willen, dat je dat kind iets van toekomst kon meegeven. Toen wij 20 jaar geleden onze kinderen kregen, 3 achter elkaar. Toen heeft Max Braaksma, u kent hem wel, mijn zwager, een boomhut gemaakt bij ons in de tuin. Een prachtige, stoere boomhut. En die staat er nog steeds. En daar hebben ze veel in gespeeld ook. Tot ze 12, 13, 14 werden, want dan zoek je andere plekken natuurlijk. En nu spelen onze kleinkinderen daarin. En ik weet niet, misschien overmorgen, de dag daarna, weer hun kinderen. Je weet niet, maar je geeft iets mee aan toekomst. Een bedje kun je maken, een tent kun je maken. Voor jou, als je oud wordt. Als je in een wereld gaat stappen die ik niet ken en die jij trouwens ook niet kent. En wat is het fijn als je kinderen iets hoopvols ook kan meegeven. Iets duurzaams kan meegeven. Een perspectief. Zoals het hier ook buiten op de muren staat. Het perspectief van een menswaardige wereld, bijvoorbeeld. En dat je daar ook in geloven kan en in geloven wil. Dat die er is, dat die bestaat. Dat die kan, zo'n menswaardige wereld. De weekbrief. In de weekbrief haalt Edwin Karl Popper aan. Dat is een bekende wetenschapsfilosoof. Want die zegt: kinderen hebben onze aanmoediging nodig. Volgens hem, volgens Karl Popper, is pessimisme niet alleen onterecht, maar ook moreel verwerpelijk. Het is not done om pessimistisch te zijn. Dat kun je niet maken, zegt Karl Popper. Hij heeft het over de morele plicht tot het geloven in een betere wereld. De morele plicht. En dat is een interessante vraag. Is optimistisch zijn, is geloven in een betere wereld, is dat jouw, mijn morele plicht? Een mooie vraag om eens over na te denken. Ja, ik moet je zelf zeggen, ik heb niet zoveel met dat woord plicht trouwens. Toch? Het is zo vroeger ook zo'n kinderlied. Het is plicht dat iedere jongen voor de onafhankelijkheid van zijn geliefde vaderland. Nou ja, dat soort liederen.
Ja. Is het een plicht om elkaar lief te hebben? Je hebt natuurlijk de huwelijkse plicht. De plicht om met elkaar het bed te delen. Dat is het echt letterlijk. Ja. De plicht om voor elkaar te zorgen. Om voor kinderen te zorgen. Maar is dat genoeg? Voor mij past dat woord plicht niet zo echt bij wat ik onder liefde versta. Plicht is iets van buitenaf. En liefde, heb ik het gevoel, dat is iets wat binnenuit steeds opkomt. Plotseling, op een onverwacht moment. Dan komt het op, dan doorstroomt het je. Takes you by surprise. Deze zomer zijn Carla en ik 25 jaar getrouwd. Ja, en ik hou van haar. En dat voel ik soms. Momenten, dan komt het ineens op, dan zie ik haar. Dan hoor ik haar, dan zie ik haar bezig. En dan overvalt me dat, zo'n gevoel. En soms ook wel eens niet, hoor. Soms ook wel eens niet. Soms kruipt er ook wel eens een gevoel op van... jongen, waar ben jij ooit aan begonnen en zo. En dat hoort daar ook bij, denk ik. Dus wat mij betreft ligt optimisme, ligt geloven in de toekomst... ligt dichter bij de liefde... dan dat het bij de plicht ligt. En Michel, jij vroeg dat van de week, hè? Je was heel benieuwd. Wat vind je daar nou van? Is het een morele plicht? Nou, ik denk dat het meer een daad van liefde is. Optimisme is misschien wel een daad van liefde. En als je het mist, als je het kwijt bent, dat geloof in de toekomst... misschien is de beste weg om daar dan weer terug te komen... kijken of je je liefde weer kunt oppakken. Voor de wereld... voor de mensheid, voor jezelf, voor de kinderen om je heen. En daarom, denk ik, is optimisme, omdat het zo dicht bij liefde ligt, is het ook kwetsbaar, breekbaar. Kan het je eenzaam maken. U ziet dat ik moeilijk loop. Ik heb een versleten rug, zoals ze dat noemen. 3 stenoses onder elkaar. Ik heb er lang redelijk mee kunnen leven, maar nu denk ik toch echt, nee, ik vraag om een operatie en die ga ik hopelijk binnenkort ook krijgen. En dat is spannend. Dat is niet zonder gevaar en er is geen enkele garantie dat ik dan ook weer de verhoging op en af kan huppelen. Maar ik geloof erin. Ik geloof erin. Ja, ik zou het zo graag willen. Toch? Ik vertrouw erop dat het kan. En ik luister naar verhalen die zeggen dat het kan. En ik luister niet naar verhalen die zeggen, oh. Ja. En dan hoop ik, want ik heb het leven lief. Ik heb het gevoel dat ik nog steeds wat kan doen en wat kan betekenen. Ja. Maar ook in algemene zin, als je naar de wereld kijkt. Heb je dat nou nooit? We hadden vorige week die weekbrief van Jan Zwart over I have a dream, hè? Ik geloof echt, ik durf te geloven dat over, en het zal niet binnenkort zijn, dat zal misschien wel 2 generaties, misschien wel 3 generaties duren. Maar ik geloof oprecht dat er een moment zal komen, dat daar verderop in de Oekraïne, op een grafveld waarschijnlijk, tussen allemaal witte monumenten, Russen, Oekraïners, Wit-Russen staan en tegen elkaar zeggen... Dit overkomt ons dus nooit meer. Dit laten we nooit meer gebeuren. We zijn broedervolken. En laten we als broedervolken samenwerken aan vrede en aan wel. Ik geloof daarin. Ik wil daarin geloven. Mijn kleinzoon van 3, Willem heet hij. Die is zo aan het eind van deze eeuw, is die 70. Net zo oud als dat ik. Nee, 80 zelfs. Ik hoop dat hij dat meemaakt. Ik hoop dat hij meemaakt dat aan het eind van deze eeuw overal langs de Middellandse Zee monumentjes staan. Gedenktekens staan. En dat daar mensen zijn in Tunesië, op Lampedusa, op Lesbos. En die herdenken met elkaar, hier ooit op deze plek waagden mensen hun leven. Op de vlucht voor armoede, op de vlucht voor terreur, op de vlucht voor onvrijheid.
Weet je nog, hoop ik dan dat ze zeggen, weet je nog in de tijd dat er nog zulke enorme verschillen in inkomen waren? Ik durf daar wel in te geloven, ja. Er is een beroemde uitspraak van Martin Luther. Als ik wist dat morgen de wereld verging, kent u hem? Dan zou ik vandaag nog een appelboom planten. Prachtig vind ik dat. En ik geloof dat ook. Ik zou dat geloof ik doen. Want je weet maar nooit of de wereld wel helemaal vergaat. En je weet maar nooit of de wereld vergaat zoals je denkt dat die vergaat. En je weet maar nooit of er misschien toch nog een plek ergens blijft. Met wat lucht en wat licht. En daar staat dan jouw appelboom. Ja. Zonder dromen val je stil. Daarom denk ik, dromen van een betere wereld is een daad van liefde voor het leven. Dus hou ze vast in je ziel, in je denken. Laat ze dansen in het licht van de zon. Je idealen zijn kinderen van het leven en vinden hun oorsprong in de eeuwige bron. Hou ze levend, je kostbare dromen. Want zij zijn de vertolkers van een hoger besef. Prachtige tekst van Jan Wilkers. Zou je het kunnen zingen, lied 30? Hebben jullie hier. Bijna zo mooi als in Amsterdam-Noord. Ja. Ja. De vertolkers van een hoger besef. En de vraag is natuurlijk, durf je dat te geloven? Durf je daar ook van uit te gaan? Edwin de Wit zegt ergens in dat filmpje, dat nu tegelijkertijd afspeelt, waarom laten we de toekomst eigenlijk niet gewoon de toekomst? Wat heb ik voor invloed daarop? Want een garantie hebben we natuurlijk nooit dat het morgen ook beter zal worden. Vanuit de psychologie kun je zeggen, zijn er 2 dingen die ons daar geweldig in kunnen hinderen om echt aan een toekomst te kunnen bouwen. Ten eerste is het feit zo dat men zegt dat mensen eigenlijk niet kunnen voorspellen
Dat kunnen we niet. Dat is ons niet gegeven. Dat past niet in ons brein. Als we voorspellen, dan pakken we meestal wat lijnen door zo uit het verleden, die je dan wat uitvergroot en verder doortrekt en zo. Er is in 1989, werd in Eindhoven het Huis van de Toekomst gebouwd. Ken je dat? Dat was een initiatief van Griet Titulaar. En alles in dat huis was eigenlijk gebaseerd op wat er toen actueel was, maar nou net iets opgepimpt of hipper gemaakt en zo. Maar geen woord over internet. Geen woord over mobiele telefoons. Geen woord over ChatGPT. Geen woord over de allergrootste levensbehoefte van vandaag de dag. Wifi. Toch? Als je nu een huisje huurt voor de vakantie, voor de kinderen en zo. Het eerste wat de kinderen vragen, als er maar wifi is. Ik bedoel, het uitzicht, de plek, het maakt allemaal niet uit. En dat Huis van de Toekomst is ook binnen 10 jaar gesloten. Omdat het al ingehaald was door de tijd. Het is nu een feestruimte. Ja. Maar ook corona, dat overviel ons toch volstrekt. In ieder geval mij overviel dat volstrekt. Ik zat de avond ervoor nog met iemand te toosten, dat we dachten, nou, dit waait wel weer voorbij. Ja. Oorlog in de Oekraïne. Ook perplex. Die opstand, die Wagner-opstand, een paar weken geleden. Ik heb het ademloos zitten vol. Ik had het nooit gedacht. Maar ook die storm afgelopen woensdag, toch? Ik zat dinsdagavond nog in de auto op weg naar huis en toen hoorde ik Gerrit Hiemstra zeggen, hij verwachtte zeker een flinke bui. Maar een storm wou je het toch niet noemen nog, want anders krijgt zo'n woord ook aan inflatie onderhevig en zo. Godsallemachtig. We zaten daar die woensdagmorgen, de takken vlogen langs de ramen. Ik wist niet eens of ik bang moest zijn. Nee. Maar wat wel heel grappig was, ineens zegt Stijn, onze jongste zoon, kijk nou eens liggen in de tuin. En hij rent naar buiten, komt terug met zo'n blauw zilverpapieren paasei. Ja. Ik had met Pasen eieren verstopt en ik wist wel dat er misschien 1 of 2 niet gevonden waren. En ineens valt hij zo uit zijn schuilplaats uit de hemel. Ja. Dus we kunnen niet goed voorspellen. En een tweede is, dat weet u natuurlijk ook allemaal, we zijn als mensen heel gevoelig voor slecht nieuws. Ja. Dat is een evolutionaire situatie. Dat heeft ons ook heel veel voordeel gebracht als mensen. Je staat op een prachtige plek, een zonovergoten veld, de horizon. En ineens zie je daar een rookwolkje krinkelen en de hele stam is ineens in rep en roer. Een rookwolkje, wat kan dat betekenen? Een vijand, een brand en zo. Wij reageren heftig op slecht nieuws. Dat heeft veel meer onze aandacht dan al het goede nieuws wat er is. Als je gewoon een willekeur... Ik heb nog steeds teletext op mijn mobiel. Ja, lach maar, teletext. Maar als ik dan zo 's morgens kijk, dan staan er allerlei dingen als een man doodgeschoten, busongeluk, weet je wel. Politie pakte iemand, nou, allemaal van die dingen. Ik denk, is dat nou het nieuws? Ja. En eigenlijk trekt dat een beetje het beeld weg van het feit dat ontzettend veel dingen hartstikke goed gaan op dit moment in de wereld. Vergeet dat niet hoor, als u het niet gelooft, dan stuurt u me maar een mailtje, dan zet ik zo 20 dingen voor u op een rij. In vergelijking tussen mij, toen ik 3 was, vele jaren geleden, en mijn kleinzoon Willem, nu die 3 is. Bijvoorbeeld gewoon enkel de extreme armoede. Toen ik 3 was, was dat nog de helft van alle mensen. 50%. Nu is dat minder dan 10%. Hongersnood is bijna van het toneel verdwenen. Niet helemaal, en we moeten natuurlijk goed blijven waken. Alleen in Afrika nog 13%, waar het in de jaren 50 nog 50% was. Levensverwachting. In 1950 was de gemiddelde levensverwachting wereldwijd net geen 50 jaar. Nu is dat 72. Ja. Maar ook dingen als bijvoorbeeld het aantal democratieën is toegenomen overal op de wereld. Toen ik 3 was kon je, als je op vakantie ging, eigenlijk nergens naartoe.
liep een groot ijzeren gordijn door Europa. In Spanje had je een dictatuur. In Griekenland had je een dictatuur. In Portugal had je een dictatuur. Ja. Zuid-Amerika. En dat zijn allemaal stuk voor stuk, het valt niet op. Het krijgt meer aandacht als er ergens een democratie instort, dan wanneer er ergens weer eens eentje bij kan. Zelfs Albanië is tegenwoordig een betrekkelijk democratisch land. Ja. Maar het lijkt wel alsof we dat niet registreren. Kent u de 17 ontwikkelingsdoelstellingen? De Verenigde Naties hebben in 2000 8, wat ze toen noemden, millennial doelstellingen geformuleerd. Waar alle landen van de wereld, 193, zich aan moesten committeren. Het bestrijden van armoede, het bestrijden van honger, het zorgen voor schoon water, voor sanitair. 8 doelen die in 2020 gehaald moesten zijn. En ze zijn bijna gehaald, maar er kwamen weer nieuwe doelen bij, bleek. Hele belangrijke doelen. Klimaat, leefomgeving. Daar gaat het echt niet goed mee. Verschillen tussen rijk en arm over de wereld. Daar gaat het echt niet goed mee. En in Nederland is nu een groep geformeerd van 17 doelen zijn er geformuleerd, laat ik het zo zeggen. En voor elk van die 17 doelen is een kind gevraagd, van 8 of 10 of 12, om ambassadeur voor dat doel te zijn. En regelmatig de Tweede Kamer te bezoeken, of de Verenigde Naties te bezoeken, of provinciale staten te bezoeken, om mensen te helpen herinneren. Weet je nog, hier zijn we voor bezig. Hou ze vast in je ziel, in je denken. Laat ze dansen in het licht van de zon, je dromen. Daarom denk ik, optimisme is volgens mij een daad van liefde. Men denkt vaak, en het is ook wel zo, dat of je nou optimistisch bent of niet, dat is een karaktereigenschap. Dat krijg je mee, daar heb je geluk mee. En ik ken ook inderdaad hele zonnige mensen. Wat er ook gebeurt, ze zien altijd weer kansen en mogelijkheden. Bert Wiegman bijvoorbeeld, dat vind ik echt zo'n hele zonnige man. Je hebt ook mensen die zijn heel bewolkt, zou je kunnen zeggen. Ja, somber soms. Die hebben het moeilijk, vaak. En daar kunnen ze ook niks aan doen. Er zijn mensen die zeggen dat het ook komt door je jeugd. Als je in je jeugd veel aangemoedigd bent. Je kan het, doe maar, probeer het maar. Schiet maar op goal, misschien scoor je. En je scoort. Of dat je opgevoed bent in de sfeer van nou, probeer het maar niet hoor, want je kan beter de bal afgeven aan. Dat zijn allemaal dingen die meespelen. Maar ik denk ook dat optimisme een vaardigheid zou kunnen zijn. Iets waar je elkaar in kunt stimuleren. Waar je elkaar kunt prikkelen, elkaar kunt grootmaken. En terwijl ik dat zeg, André, denk ik, ja, dan zal waarschijnlijk een optimist meteen zeggen, dat geloof ik ook. En een pessimist zal waarschijnlijk meteen zeggen, nou, daar geloof ik weer niks van. Ik bedoel, daar blijft het op doorwerken natuurlijk. Maar ik geloof dat je elkaar daarin kan helpen, kan opvoeden, kan steunen. Geloof nou in die betere wereld. Want, weet je nog wat die kinderen zeiden? Dat maakt je blij. Het prikkelt je fantasie. En het zet je in beweging. En ik vind het gewoon een van de fijnste dingen om mee te geven aan kinderen. Niet alleen een boomhut. Of een appelboom. Of paaseieren die plotseling uit de hemel vallen. Maar echt het geloof, het vertrouwen in een toekomst. Een hoopvol perspectief op de toekomst. Dus ik zou zeggen, ga maar door. Wil toch niet versagen. Als je kracht nodig hebt daarvoor, dan vind je dat in dit heilzame oord. Dat lichtend woord, dat je tot zon is, tot een schild is. En die laatste regel, zo je maar vertrouwen wilt. Zo je maar ontvangen wilt. Ik vind het een prachtige melodie. Ik heb het net even gecheckt bij Ruud Hoendervoogd. De tekst is van Herde Kreuner. Amsterdammers weten dat nog wel. En ik vind het zo'n melodie die je helemaal
Ik vond het als kind al een prachtige melodie die je helemaal omarmt en optilt en zo even verderop wat hoger neerzet. Lied 53. Het plan is nu, lieve broeders en zusters, dat ik nu de helft van de weekbrief voorlees. En dan geef ik het over aan Jannie Landheer, die u zal meenemen naar een beetje betere wereld. Wat niet is, kan nog dromen. Geliefd mens, als mijn 2 maanden oude kleindochter Cato, dat is dan die van Edwin de Wit, me onbevangen en onderzoekend aankijkt, raakt en ontroert mij dat. Ik heb haar nu al zo lief en voel me ook direct verantwoordelijk, want wat je lief hebt, wil je beschermen. Zeker niet beschadigen. De filosoof Karl Popper schreef ooit dat kinderen, jonge mensen, zij met nog een heel leven voor zich, onze aanmoediging nodig hebben. Volgens hem is pessimisme niet alleen onterecht, maar ook moreel verwerpelijk. Hij heeft het over de morele plicht tot het geloof in een betere wereld. Geloof ik daar nog in, zo'n betere wereld? Bij mij komt dat geloof nog wel eens onder vuur te liggen, door alle gebeurtenissen in de kleine en de grote wereld. Zijn we überhaupt wel in staat om de wereld menselijker, liefdevoller te maken? Is het misschien naïef of onrealistisch om daarin te geloven? Cynisme ligt al snel op de loer. En is cynisme dan realistisch? Of zou het uiteindelijk een hardnekkige vorm van luiheid kunnen zijn? Ja. Het ontslaat mij in ieder geval van om iets te doen of een poging te wagen. Als ik mijn geloof kwijt ben, zijn het vaak anderen die me weer opnieuw in de droom helpen. Iemand die in een tekst, een lied of in een ontmoeting zegt, en toch moeten we het erop wagen. Zullen we samen gaan? Laten we kijken wie we nog meer in beweging kunnen krijgen. Want er gebeuren ook zoveel hoopvolle dingen. Kijk maar eens goed. Laten we daar onze inspiratie uitputten. Doe maar, zegt Edwin, waag het maar. Zonder de garantie dat het ook echt gaat lukken.
Misschien gaat het daar wel om. Om te beginnen, om te proberen. Om de poging. Gewoon omdat het de moeite waard is. Een poging wagen iets goeds te doen voor de wereld is een gok. En of het lukt, dat weet je nooit. Maar wellicht moeten we onszelf maar niet vermoeien met het resultaat. Een beetje betere wereld. Dank. Allereerst dank Rob. Het is prachtig om naar je te kijken, het is prachtig om naar je te luisteren. En dan denk ik, ja, niet om mezelf te onder, maar voor mij zou het klaar zijn. Maar er is gevraagd dat we het samen willen doen, dus ik wil me heel graag uitspreken. Een prachtig lied. Hoe vaak dacht ik gisteravond, want wij hebben de liederen gekozen samen met de dirigent. Hoe vaak hebben we dit lied al gehoord, hè? En in de context van droom, geloof je nog dat jij het goede kan doen, iets goeds kan toevoegen aan de wereld, de betere wereld, geloof je daarin? En hoe ziet dat er dan uit? Want ik weet niet hoe het u vergaat, maar er staat in de weebrief, misschien moeten we ons niet zo bezighouden met het resultaat, maar met het pogen. En ik hou me nog wel eens bezig met het resultaat. Ik zat te denken, je hebt zoveel rollen in je leven. Hè? Moeder, sinds kort mag ik oma zijn, collega, juf, buurvrouw, voorganger, zuster, broeder. Nou, broeder, nee, zuster. Maar zoveel rollen. En eigenlijk zou ik al die rollen
goed willen invullen. Ik bedoel met goed het goede daarin willen doen. Begrijpt u wat ik bedoel? Een beetje betere wereld. En toen, wij zijn natuurlijk al een poosje bezig met deze weebrief. En toen dacht ik, als je altijd met het resultaat bezig bent, dat het altijd goed moet zijn tussen ons, dat maakt je ook pessimistisch, want dat lukt niet altijd. En toen zat ik te denken, met jonge kinderen hebben we dat volgens mij heel anders. Als een kind gaat staan en het doet 1 stapje, dan het loopt Facebook vol, de hele familie loopt met WhatsApp vol, je krijgt allemaal foto's. Hij heeft zijn eerste stap gedaan. We zeggen niet, jeetje wat jammer, hij kon nog niet 1 kilometer lopen. Hij heeft zijn eerste stap gedaan, maar toen viel hij. De poging om je eerste stap te doen. Ik ben jaren terug gaan hardlopen en dat deed ik met een groep die had wat meer doorzettingsvermogen als ik. Dus de eerste maanden stopte ik na 2 kilometer. Ik dacht, waar ben ik in godsnaam mee bezig? En ik stopte en iedereen ging me voorbij. En dan kwam ik uiteindelijk ook als laatste aan en dan baalde ik. En soms was ik zelfs emotioneel dat ik nou gestopt was, het niet kon. Ik vond er ook helemaal niets aan. Maar dat kwam omdat ik ook gelijk die 5 kilometer wilde. En op een gegeven moment heb ik dat losgelaten. Het heeft echt lang geduurd. Het heeft echt lang geduurd. En toen heb ik dat losgelaten en nu loop ik 2 keer in de week hard. En als het dan een keer niet lukt, denk ik, het is beter, Jannie, dan dat je op bed was blijven liggen. Maar snap u? De poging om het iets goed te doen aan de wereld. En het lukt niet altijd, maar het lukt ook wel. Want anders zou je het opgeven. Maar het lukt ook regelmatig wel. Dat er iets ontstaat dat je denkt, we noemen dat wel eens het overstijgt. Vanochtend ook, dan zit ik te luisteren en denk ik, net zoals u, je week zit vol, je gedachten zit vol. En dan kom ik even in een ander gebied. Omdat jij me bemoedigt. Want ik zou heel graag, nou dat zeg ik wel eens vaker, zoals jij willen zijn. Nee, dat meen ik. Ik wil heel graag zijn zoals iemand anders. Oh, ik wou dat ik dat voorop had. Maar weet u, we zijn hartstikke uniek. Er komt niemand meer zoals u. Dat is toch heel bijzonder? Soms denk ik, oh jammer. Als je blij bent met jezelf, dan denk je, ja, toch jammer toch dat er niet nog een Jannie komt. Maar ook regelmatig denk je, nou het is misschien ook wel goed. Er komt niemand zoals u. Er komt niemand zoals u. Dus wat je in kan brengen als talent, dat is hartstikke uniek. En ben je daar nou nog ook een beetje blij mee? Ben jij daar nog een beetje blij mee dat jij iets van het goede kan betonen aan de samenleving? En er is een boek waarin dieren, nou niet dieren tegen elkaar praten, maar weer in filosofische uitspraken gekoppeld zijn aan dieren. En die trof me van de week, of die trof ons al een paar weken. En er staat, wat is nou belangrijker, het doel of de weg? Als ik dat aan u vraag, wat zegt u dan? De weg. Ja, dat is echt heel apostolisch dat we dat geleerd hebben zo. Ja, dat is echt. Vroeger zeiden we het doel, nu zeggen we de weg. Nee, let op. Het gezelschap. En daar werd ik een beetje stil van. Het gezelschap. Weet je, ik was nooit zo ver gekomen, zowel niet in mijn beroep als mens, als er geen mensen waren geweest erop, wat jij net zei, die hadden gezegd, ga door. Je kan het wel. Blijf me lief hebben. Dus je hebt mensen nodig die jou bemoedigen. En niet altijd vragen, hoe gaat het met je? Dat is een rotvraag af en toe. Hoe gaat het met je? Ja, hoe gaat het? En tegenwoordig zeg ik heel veel, gaat goed. En dan schrikken ze allemaal, heel veel. Ja, ik zeg, gaat bij u alles goed? Oh nee, dat is ook zo. Je hebt mensen nodig die je bemoedigen. Die zeggen, joh, je kan het, je kan lief hebben. En als het nu niet gaat, dan gaat het morgen misschien wel. Dus een kleine goedheid betonen zit in hele eenvoudige dingen. Dat zit in soms een appje sturen, ik wens je een goede dag. Of een kaartje. Of naast iemand lopen. Want wat in de weekbrief staat, prachtig. De wereld kunnen we niet veranderen. De wereld kunnen we niet veranderen. Maar weet u, als ik een kleine goedheid betoon, verander ik wel mezelf. Maar ik verander ook hopelijk, Rob, dat wij de laatste 6 weken denk ik al mogen samenwerken, dat het onze wereld, jouw wereld ook een beetje heeft veranderd.
Ik wil zo graag zin geven aan mijn leven. Dat aan het einde, ik maak wel eens een grapje, dat grapje hebben de zaankanten zo vaak gehoord. Maar ik hoop niet dat ze aan het einde van mijn leven zeggen, nou wat kon die een fantastische handstand overslag maken. Ik ben gymnastiekjuf. Dat hoop ik niet. Ik hoop wel dat er misschien iemand zegt, nou als ik haar ontmoet, ze zag me. Of ze luisterde, of ze had aandacht voor me, of vult u maar in. En dat zit in kleine goedheid, pogen. En ik heb tegen mezelf gezegd, leg de lat niet zo hoog, maar leg hem ook niet zo hoog voor de ander. Leg hem ook niet zo hoog voor de ander. Mag de ander ook nog pogen? En mag hij af en toe ook nog een scheve schaats rijden? Omdat het de ander ook niet altijd lukt. Maar vanuit dit geloof een liefdevol mens willen zijn van harte. En het is ons gegeven. En er is een prachtig lied van. En het heet, gaat het Carina? Dus alle twee altijd een beetje emotioneel hè. En we gaan er graag naar luisteren en dat lied heet Inspiratie. Wij zijn het steeds geweest. Alsjeblieft. Nou, dankjewel. Waar komt dat helder ogenblik? Dat inzicht toch vandaan? Dat komt door ons zin voor zin. Gaven wij die woorden in, die fluisterden mij toe. Kreeg je ooit een idee? Dank jullie wel.
Ik ga u het tweede deel van de weekbrief voorlezen. Regelmatig zoek ik bewust een plek op waar ik geïnspireerd word om in die richting te leven. Waar mensen elkaar aanmoedigen om schouder aan schouder te blijven dromen van een mooiere, rechtvaardige wereld en proberen te begrijpen hoe ze daar zelf aan kunnen bijdragen. Als ik leef met die droom voor ogen, dan verandert de wereld misschien niet, maar ik wel. Ik kan kiezen om me te laten leiden door cynisme of me te laten inspireren door die eeuwenoude droom. Een visioen van een liefdevolle en rechtvaardige wereld. En dat visioen is dan mijn innerlijke kompas. En is makkelijk te koppelen aan het kleine goede dat ik dagelijks kan doen. En dat is veel. Ik kan spijt betuigen als ik fout zit. Ik kan het opnemen voor iemand die wordt uitgescholden. Ik kan protesteren als er een rode kaart wordt getrokken voor mensen met de zogenaamde verkeerde kleur, godsdienst of geaardheid. En zo wil ik mijn leven zin en betekenis geven en mijn aandeel hebben aan die grote droom. Laten wij nu tegen de klippen op en soms tegen beter weten in blijven dromen van een mooiere wereld. Er zelf handelend vorm aan te geven. Het zijn onze handen die moeten reiken en strelen. Onze stemmen die moeten protesteren, troosten en zingen. Het is aan ons om dat vuur van die droom brandend te houden. Jij bent het, u bent het, wij zijn het, die deze droom kunnen leven. Ik kan en wil niet anders. En ik houd ervan. Met een hartelijke groet, broeder Edwin de Wit. Amen. Ik heb er niks meer aan toe te voegen. En soms voeg je iets toe en is het net te veel. Voor mij is het vol. Dus ik zou graag woorden willen zoeken voor het gebed voor de rondgang, als u mee wilt doen. Grootmacht der liefde, bron waaruit we zijn voortgekomen, God. Er zijn vele benamingen voor datgene waar we eigenlijk geen woord voor weten. Ergens in deze tijd zijn wij geboren. Daar hebben we niets voor hoeven te doen. We zijn er en er was al een wereld klaar met heel veel dingen waar wij niks voor hebben gedaan. Dat is gedaan door mensen die voor ons geleefd hebben en die een droom hadden. Die een droom hadden voor een beetje betere wereld. En niet alleen een droom, maar die erin geloofden dat zij een aandeel erin konden hebben. En daarin voel ik me ontzettend verbonden, omdat we uit die bron zijn voortgekomen. Het leven gekregen, voel ik me ongelooflijk verbonden met een ieder. En we kunnen ook niet zonder elkaar. We zijn medemens, we zijn broeder, we zijn zuster. En als we zo naar elkaar willen kijken en zo misschien ook vanochtend weer een beetje in de verwondering komen dat jij er mag zijn. Dat jij ertoe doet met jouw talenten. En dat je het mag doen zoals jij het kan. Het hoeft niet zoals een ander, want je bent uniek en je hebt wat toe te voegen aan deze wereld. Dan ben ik blij dat ik vanochtend hier mocht zijn. Bij een plek met mensen die een ideaal in hun leven hebben. En af en toe sneeuwt dat een beetje onder. En daarom kom ik regelmatig graag hier om dat ideaal weer een beetje te voelen. En dan wil ik me zo heel graag ook vastleggen, zoals wij dat noemen, in de rondgang. Om weer aankomende week een liefdevol mens te willen zijn. Amen. Neemt u plaats. Wil ik helpen?
allen thuis, waar u ook zit, camping of misschien nog in bed. Maar u voelt u zich verbonden met ons. Wij zitten hier in een warme zaal, maar ik wil u er graag bij betrekken. U en mijn voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Wilt u helpen? Nee, snap ik. Zuster Elsinga? Zou u even willen helpen? Want misschien is er een aanbieding. Zou je die buiten even pakken? Ja. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Ja, alsjeblieft. Dank u wel. Voornemen een liefdevol mens te zijn wordt hiermee. We gaan tijdens de rondgang we gaan luisteren naar prachtig orgelspel. Dus ik nodig u graag uit.
Prachtig. Wachtspel. Dat is stilmakend, hè? Nou, voordat wij samen deze dienst afsluiten, dat doen we niet met een gebed, maar met open ogen. We willen straks, en die mee kan zingen, graag meer dan het gewone, waarin we hebben ons al vastgelegd, maar waarin we ons in een lied even uitzingen. Wij hopen vanochtend dat de droom en deze dienst u in beweging hebben gezet. U bemoedigd hebben om op uw plekje te doen wat u kan. En we willen echt zangers, jullie hebben hard gerepeteerd, femvocaal, onze organist, heel hartelijk danken. Want wat heb je aan elkaar nodig om er zoals vanochtend deze dienst van te maken? Ja. Jij nog wat zeggen? Nee. Oh. Alles wat je nou nog toevoegt, haalt alleen maar... Goed. Maar Goed. wat ik Ja. zeg- ja, nou ja. Kijk, Het ja. is toch wat je zegt, de inspiratie, hè? Dat zijn wij. Precies. Dat zijn wij, dat bied je elkaar. Jullie hebben geen idee hoe je ons helpt Absoluut. om te kunnen zeggen wat we willen zeggen. Ja. En dat gevoel ook bij te zetten wat daarbij nodig is. Ja. Dus dank jullie wel voor Ja. lieve blik en geduld met ons. En, Ja. ja. Broeder Marine, zou u willen meer dan het gewone en die mee kan zingen, kan meezingen? Vindt u het goed? Dan sluiten we daarmee deze dienst af. Wens ik u een hele goede, warme zondag. De mensen in het land ook, mensen, broeders en zusters in het land. Nou, kunnen wij wel meezingen, toch? En eraf. Blijven staan, oké. Ja, zag ik. Meezingen. Er is zoveel gezegd en opgeschreven over eeuwen, delen en in vrede leven. Zorgen voor de aarde, normen en waarden, onvoorwaardelijke liefde en vergeven. Maar dan blijft het mooi verhaal zonder mensen met een ideaal die bereid zijn om te tonen dat er weerstand gewonnen. Die weten, bij mij begint het wereld die er ooit zal komen, waar we kunnen dansen, heerlijke dansen van geluk en alle mensen doen gestromen. Maar dan blijft een mooi verhaal zonder mensen met een ideaal die bereid zijn om te tonen dat het weerstand gewonnen. Die weten, bij mij begint het allemaal. Zijn er nog geheimen, mogelijkheden wie je bent, met wat je neemt uit verleden. Bloemen, dromen, wensen, gaven en grenzen, mooie leven beeld in jouw omstandigheden. Maar dan blijft een mooi verhaal zonder mensen met een ideaal die bereid zijn om te tonen dat er weerstand gewonnen. Die weten, bij mij begint het allemaal. Ja. Ik zal even die dingen wegdoen.